is ze gelukkig getrouwd. Nee. Hoe zeg je? Ga toch even de oren toe, en dat nummer geen over die. Maar als ze daar van iedereen vindt toch het van, behalve weer. Ja. En wie de juiste beatmuziek wilt zien, wij kunnen in de. Jij ziet dan weer een scooterplaat, dan